sloegen die van gisteren al hun slag in Vlagtwedde en Stadskanaal. Vandaag bleek het raak bij Meerstad, waar grondwerkers vanochtend vroeg al aan de slag wilden. Ik zag alle slangen van de gasoliecontainers zag ik buiten liggen met de kabels eraan. En ik zag de sloten zag ik op mijn rupsen liggen. Afgeknipt. En ik kijk in die tank en ze waren allemaal schoon leeg. En ik stap op mijn kraan. En die deuren waren ook opengemaakt. En ik denk, kijk eens in mijn tank. En dan was mijn tank ook leeg. Volgens uitvoerder Oosterhuis, voor wie Akkermans hier bij Meerstad werkt, is dit jaar alleen al zo'n 40.000 liter diesel van hem gestolen. En hoewel concrete getallen ontbreken, heeft ook de politie de indruk dat er dit jaar sprake is van een stijging van het aantal dieseldiefstallen. Je hoort, elke dag wel. Van meerdere collega's hier in de omgeving en van verder weg. Overal, elke nacht wordt er wel ergens diesel gestolen. De schade van afgelopen nacht alleen al bedraagt zo rond de 4.000 euro, waarvan aangifte is gedaan bij de politie. Dit zijn de sloten die ze eraf geknipt hebben. En waarbij die ze waarschijnlijk in zijn vingers heeft geknipt. Want aan de stroomkabels en aan het slot zat nog wat bloed. En de slangen en de kabels die hier hangen, die lagen hier allemaal over de vlakte heen. Was niet fraai. Het terrein beter beveiligen is nauwelijks een optie. Al dus de uitvoerder die de komende anderhalf jaar alleen maar met meer materieel hier aan de uitbreiding van Meerstad zal werken. Hij vreest dan ook dat zijn schadepost de komende tijd alleen maar groter wordt.